maar zitten. Louis is ook niet meer een van de vlotste, hè, joh. Wat zie je dan? Zeg, Grades. Volgend jaar gewoon voor dat truck, hè, joh. Boe, gewoon wat terug. Costa Brava. Nee. Voor wat? Nee. Nee, dat geeft niet. Voor wat? Nee. Volgend jaar gaan we naar Zwitserland. Verrek, Grades, dat is ook een goed idee. Ik wil die wel eens zien in zo'n leren bad, zijn glazersbroek. En heb van die vreselijke benen onder mijn hoed. En die smerige knootsknieën. Ja, nou is het niet zo doen hier. Ik wil dich dan wel eens zien in zo'n Tiroler kletsje. Met die rijstartel en allemaal voor zo. In zo'n drindel kletsje. Wat voor kletsje? Zo'n drindel. Ja, dat doen we. En dan moest ik te leren jodelen. Dadelijk leer ik die het jodelen. Tussen de deur. Jodelen. En dat, nee, dat geeft ook niet, Beb. Dat geeft niet. Voor wat, nee? We kunnen niet naar Zwitserland. Voor wat? Dan Noem maar niet. rappeleer ik me zus tot aan het proevenement is. En dan moeten we weer naar het proevenement. Wat zegt ze dan? Dan Moeten veel naar het proevenement? Ja. Oh, een smeerlap. Vorig jaar ging ze eens kijken of het gaat worden. Dan kan 4 dagen niet meer terug. Ja, dan huurde ik dat. Nou, oké. Is dat niet. Meent het graag? Nee, ik ga geen 4 dagen. Nou, dat vind ik. Hoe gaat het zich beter? Ja, ik ga als nu dit jaar 9. Ja, want dan houden we dit jaar het proevenement 9 dagen en dan streek ze nu 1. Ik snap dat niet, hè. En zich tegen zijn uurke laat gewoon, komt ze meteen een ganse nacht niet naar de hoes. Voor wat is dat? Dat dan ik voor de hond. Voor de hond? Dan heeft ze die preit toch niets mee. Dat voor de hond blij te maken, Bert. Ja, maar dan heeft ze hem toch niets mee. Ja, maar wie langer tot ik wegblijf, wie blijer tot er is als ik terugkom. Ik snap dat al, maar de tijden zien nog veranderd, hè. Ze proevenement. Vroeger beten de lui in de kerken. Alhoewel eten en drinken ze te veel. Ja, maar daar krijgen ze nog niet meer in. Al hebben ze deze Sinterklaasgansje renoverige dingen, daar krijgen ze nog niet meer in de kerk. Ja, maar Grades, zo gaat kind ze toch niet vertellen. Hoe liek je dat nu? Ik ga niet meer naar de kerk. Dat is afgelopen. Heb ze toch geen rijen voor? Ah nee, nou, mensen dat ik nog naar een gelegenheid gaan, hoe maar ene zingt en de rest moet... Wie? Ah. Stamkooi! Ah. Zeg hem nou maar eens voor de leuk. Ja, ik zag het verkeerd doen. Stom, hè. We hebben me ook eens vergist, hè, Bernd. Zeg het ook nu. Allee. Die is zeg, ik ga niet meer naar de kerk. Ik ga niet meer naar de kerk. Zeg het nu maar. Daar hebben ze toch geen rijen voor? Mens niet dat ik nog ergens naar een gelegenheid kan, hoe maar ene drinken en de rest moet zingen. Nu was het goed, hè? Begint zich toch ook een beetje te met de bemoeien, joh. Oh, die kinderen van boete. Wat komt ze dan iedere avond? Oh, nou is het Bernd. Ga maar door. Terug! Zet dat echt de hoek, joh. Wel ze deed dan, hé. Het is beter de maatje. En nu moet ik hem toch even tot de orde roepen, want dan wil hij niet naar de kerk. Hij is Verentans deze zomer 50 jaar getrouwd zien. Bestel ik in de Sinterklaas een mes met 3 hieren, de luiperhoed en alle luchters aan. Zo. Oh,
Hulp. Wat nu weer? Als dat dan maar niet samenvalt met het proevenement, hè. Er was gerust in staat om de datum te veranderen, hè? Nou, luister. Stel, Ja, wat nu weer? ja, stel nu. Stel dus dat de broerlof van ons samenvalt met het proevenement. Ja. Dan nu je van alle lui uit om naar de vriend te komen. Hoeveel keer zal ik het te horen? En dan geven we die lui allemaal 10 consumatiepenningen. En dan heeft die familie van die niet te kakken tot er niet genoeg te eten is. Zo. Voor wat? Wie wil ook laten? Voor wat? Daar is het te bubbelen. Voor wat moesten we altijd op mijn familie keren? Zeg toch gewoon niet tot die van die niet door. En trouwens, over familie gesproken, ik heb een goed idee gratis. Oh, Wet- zeer weer een goed idee hier. Kumpen. Wets er wat voor doen? We vragen eens aan iedereen die komt geen cadeaus. Je hebt genoeg van die keekshozerijen. We vragen eens cent. Zijn? Cent. Ouwe. En van die cent gaan we naar de wintersport. Naar de wintersport? Wat moest hij op de wintersport? Skiën. Dat gaat toch niet? Die skiën. De besnoetste item gaat te leren. Ja, dat is ook niet te vroeg eigenlijk voor de kneus te breken. Zie wilt gaan skiën, dat gaat toch niet, Beb. En voor wat gaat dat nu niet? Werpke luisterend. Er is in gans Oostenrijk geen één slijpliftje wat die zo'n machine wie stiegen moet kunnen trekken. Geen één. En op de tweede plaats is het levensgevaarlijk voor de bevolking. Hè. Voor de bevolking? Voor wat is dat nu gevaarlijk voor de bevolking? Maar als die scheur opentrekt, staan ligt daar bovenop die Alpen dingen. Dan krijg je gegarandeerd lawines van. Oude oerendoeken. Ja, nu jij maar uit, want de steeds wel met me te vregelen, hè. En de best maar wat blij tot ze 50 jaar geleden met me getrouwd is. Ja, Asja. Ja. Zal we dan maar eens zingen? Oh, nu moet ik weer met meneer gaan zingen. Nu moet ik je weer bijleggen. Maar ja, ik zal maar weer gaan water bij de wien doen. Ja, dat doen ze in de staar al jaren. Water bij de wien. Ja, het is nu al goed geweest. Nou, best liefste maar... Werpke, ik werd het goed gemaakt. Jean die mag op het schouwen broer op de muziek verzorgen, als ze zich tenminste een beetje beter leert spelen. Hè? Dus doe nog maar een strop en dan gaan we even aan de gang nog. Eerlijk hier nog, hè Jean, hè? Al zien we samen 50 jaar getrouwd, dat hebben we nog geen dag berooid. We bleven samen in goeie en slechte tijden en allewijl kon ze nog 3 weken scheiden. Al zien we zwaar, nu ook zelf lief. We bleven samen en dat is het bewijs. Dat is geluk op liefde is gebouwd. Daarom zien we nu 50 jaar getrouwd. We zien na al die jaren gelukkig nog bijeen. Maar dat is te verklaren. We